Deng tula su cosecha, Nifa Ansano takana e ruta di tula pa busca inspiração for di passado. Deng seri 2, Nifa a invita holandês europeu. Papapia tocante ng bida na Curaçao e pamira sinansa Kiko tatula su cosecha. E wespet deng edition 1 ta Mark Vermeij, biologo e director científico na Carmabi. Het leven hier op Curaçao, dat is voor mij verbazing van minuut tot minuut. Hoi, goedemorgen. Goedemorgen. Een mooie ochtend, hè? Het gaat. Gaat wel op zo'n Curaçao's eiland. Hoe komt het eigenlijk dat je hier op Curaçao bent? Nee, de eerste keer dat ik naar Curaçao kwam, of tenminste hier in dit gebied eigenlijk, en het was Bonaire, dat is eigenlijk min of meer een soort toevalstreffer. Oké. Want ik deed marinebiologie in Nederland. En we deden stages in de Oosterschelde. En dat is allemaal wel leuk. Ik vond het onder water zijn wel leuk. Maar ja, om dan naar een kleine kanaal en een kwal te kijken, ja, dat kon beter. En die man bij wie ik dat onderzoek deed, die ging naar Bonaire om daar onderzoek te doen naar papegaaivissen. En die had al studenten klaarstaan. Maar door een ongelukje moest er zeg maar eentje thuis blijven in Nederland. En dat was al een ticket. En toen vroeg hij van, heb jij zin? Okay. Hij was 98, toen ben ik gegaan en eigenlijk nooit meer terug gegaan. Maar je bent dan naar Bonaire gegaan. Ja. Hoe kwam het dan dat je op Curaçao terecht bent gekomen naar Bonaire? Nou ja, toen op Bonaire, toen is de knop omgegaan van oké, dit wil ik doen, weet je wel. Koraalrifonderzoek. En toen heb ik bijna een jaar op Bonaire gezeten, teruggegaan naar Nederland. En toen moest iemand anders onderzoek gaan doen op Curaçao. En zijn baas vroeg van je zit om hem te gaan helpen. Nou, graag. Ik kon niet wachten om terug te gaan. Als je terugkijkt naar toen je had moeten beslissen om terug te komen. Wat was het dat je zei, dat is het van Curaçao? Nou ja, dat is, Curaçao had wat mij betreft een van de beste natuurlijke systemen boven en onder water. Maar als mensen daar iets van zouden weten, dat het zou bewaard blijven. En daar zou ik mijn steentje graag aan bijdragen. Van, ik dacht dat het op Curaçao zou kunnen. Zorgen dat dat unieke natuur van het Caribisch gebied zeg maar, beschermd blijft voor de toekomst. En dat met z'n allen op Curaçao doen. En dat vond ik een idee dat ik dacht van hop, ik ga er naartoe. Daar doe ik graag aan mee. Dus het was echt misplaatst groepsgevoel bijna. Zei je net misplaatst groepsgevoel? Ja, dat was dus een tijdje geleden. Dat ik dacht van, als iedereen nou zijn eigen dingetje doet. En mijn rol zou dan zijn zeg maar, het aanleveren van informatie over, vooral het koraalrif zeg maar. Met die informatie dan kunnen we met z'n allen de boel beter maken. En dan iedereen moet het zijne doen. Zoals de bakker brood bakt en de slager die maakt worsten of weet ik veel wat. Zou ik dan informatie leveren aan iedereen die het maar wilde. Om te zorgen dat het hier op dit eiland de goede kant op zou gaan. Ja, ondertussen, ik rook bijvoorbeeld, ik weet dat het zo niet werkt. Kijk, op elk pakje sigaretten staat ook roken is dodelijk. Dus dat is zeg maar wat perfecte informatie is tegenwoordig. Van je weet precies wat er aan de hand is, je weet precies wat je moet doen. Maar je doet het zelf ook niet. Dus betekent dat misplaatst groepsgevoel met jou te maken had en niet met de bevolking? Of? Nee, dat was mijn eigen naïviteit zeg maar. Van iedereen wil toch het goede doen. En als ik dan doe waar ik goed in ben en een ander doet waar hij goed in is. Ja, als je dat allemaal bij elkaar optelt, dan zonder een echt idee. Maar dan, omdat al die wieltjes eigenlijk, of het zijn allemaal kleine kompasjes die allemaal de goede kant op komen te staan. Omdat iedereen zijn eigen ding goed wil doen. Maar als meer mensen dat wel doen dan niet, dan zou je theoretisch kunnen denken dat je dan als massa de goede kant instuitert. Dat geloof ik dus niet meer zo erg. Como biólogo, Mark a descobrir hope área de coral mais bonita e único den awanan de Curaçao. Eta lamenta que não a logre para conscientizar o pueblo de Curaçao de o valor que a área nang de coral curaçaolenho tem. Kijk, als je Curaçao bekijkt, of tenminste het land Curaçao dat is 90% water.
Ja. Dus er wordt wel gevist en de vissers die doen daar wat mee. Maar het is toch raar dat als je Curaçaoenaar bent of op Curaçao woont, of hoe je dat maar wil noemen, dat datgene wat voor het grootste deel het oppervlak bepaalt, de zee is, dat daar van alles in zit. En dat men eigenlijk zoiets heeft van, ja, nou, de wereld houdt op aan het oppervlakte. Maar dat daar toch iets onder water zit, dat als je dat dus in internationaal verband zou zien, dat een hoop mensen moord zouden doen om dat ook te hebben. En dat verbaast mij en dat irriteert mij ook tot op zekere hoogte. Is dat datgene wat zo verschrikkelijk mooi is van dit eiland, is dat daar zo weinig begrip en kennis over is. Okay. Dus daar zou ik wel wat aan willen doen om daar, ja, om dat beter op mensen hun netvlies te krijgen. Na Landhuis Kinepa, e ruta di Tula a cominciar, ora Tula is o compano ng Akana bij Landhuis pa exigir ng libertad. Mensen hebben hier op dit plek voor hun vrijheid gestreden. Wat doet dat met je? Nou ja, te weten dat het hier een paar honderd jaar geleden allemaal heeft plaatsgevonden, dat is raar. Maar ik denk niet dat je kunt zeggen van, ik kan me heel veel bij voorstellen, zeg maar, van hoe dat dan in die tijd gegaan zou moeten zijn. Okay, maar heb je daar een gevoel van, want we zijn hier aan het lopen waar mensen hebben gestreden voor hun vrijheid. Ja, dat doet me in die zin wel wat. Van, nou, het is hier dus gebeurd en dat hele idee van een club mensen, zelfs in die tijd al, die besloten van, oké, het wordt tijd voor verandering en we gaan het halen. Dat spreekt mij dus wel aan. En dat dit landhuis daar in principe een symbool van is geworden, ja, maakt het voor mij een bijzondere plek. Oké. Denk je dat je die symbolisme kan gebruiken in jouw werk om die bewustwording bij de mensen te krijgen voor de koraalriffen bijvoorbeeld? Het grote verschil tussen die twee dingen is dat, zeg maar, in de tijd van Tula iedereen het idee al had van die slavernij, dat is zo'n asociale bezigheid, daar moeten we vanaf. Okay. Terwijl als je nu vraagt van, ja, wie zou die figuur kunnen zijn voor natuur, hoe je het maar wilt noemen. Zijn we dan nu niet bewust dat de natuur belangrijk is voor ons? Nee, dat denk ik niet. Met al die verhalen over El Niño en La Niña en al die dingen toch nog steeds niet. Ja, maar dat bedoel ik dus niet. Kijk, want ja, dat er dingen fout gaat, dat is wat je in de krant ziet, dat is wat je op het internet ziet, dat is wat je hoort op het nieuws. Van je krijgt alleen maar wat te horen over de natuur als er ergens een ijsberg zinkt, iets instort of een overstroming. Weet je, het zijn altijd van die lionfish, kevers die de bomen opeten. Het is altijd dikke ellende. Okay. Dus ik vind het niet zo vreemd dat als dat de enige informatie is die je, zeg maar, over de natuur te horen krijgt, dat iedereen zoiets zegt van, ja, hallo, ik heb er wat beters te doen, schrijf maar af. Daar ga ik me niet druk over maken, hoppakee. En dan het verschil met dat Tula-verhaal, zeg maar, is dat die verontwaardiging van, hé, dit is geen goede zaak, zoals die in der tijd heel duidelijk aanwezig was en waar hij dus op ingesprongen is, zeg maar, of mee door is gegaan, die domino-steen heeft omgezet. Die situatie staat niet klaar op dezelfde manier. Plus dat, zeg maar, de dynamiek is compleet anders als je, zeg maar, ik zit vast onder de slavernij, ik wil weg. Dus je wil hier weg, alles is in principe goed. Als je hier maar weg bent, zeg maar. Ja. Terwijl waar ik het nu over heb, is als je de natuur van Curaçao toch ziet als een van de identiteitsbepalende elementen van zo'n eiland, dan gaat het niet van waar wil je weg, nee, dan wil je waar wil je naartoe. E esclavo ng tating diferente trabaho kung na mesterasi. Kom je erbij, Mark? Oh, ja. Nifa e Mark tabay siya kung tabati maishi chiquito. Aqui nós primeiro bandeira. Bandeira sempre a nossa tradição que nós usamos. Para cortar uma bandeira, então botar em casa para crescer mais na abundância. Oké, dit is letterlijk vertaald, want ze noemen een vlog. Ja, voor mij hoeft het... Ik kan het volgen, zeg maar. Voor mij hoef je niet te betalen. Als je dat eerder kunnen zeggen, hoor. Sorry. Oké, laten we dat bij. Isso aqui tá pilão que nós sabemos usar. Nós usa de manga, isso aqui nós chamamos manga, para nós bater e meio beneden. Dit maakt het vervelend. Sim. A posição que você para aqui, botar dois papinhas nada aí, sistema bom,
Então, bate into bij lijnen van bate bij op het bijpartij. Nou, wat een paar je wind omhouden. Ben je er klaar voor? We kunnen ook een bandje beginnen. We kunnen ook een bandje beginnen. Ja. Ja? Het zou aardig zijn als we erbij zouden gaan zingen. Bars los, ik volg wel. Oké, dus het liedje gaat zo. Kando mama kando you. Kando mama tende mama kune you. Kando mama you botin kubai kuno. Ik ben uit het ritme gegaan. Dat is niet goed. Daarom moet je mij niet vragen om te zingen, want ik was er al na 2 woorden uit en het had nergens naar geklonken. Nee, ik ben er absoluut niet goed in. Zingen. Nee, ik heb er zo'n hekel aan. Verschrikkelijk. Het is zo. Maar het moest wel toen der tijd. Wanneer? Toen ze dit aan het doen waren. Ja, daarom dus ben ik met ook het werken. blij dat we niet meer in die tijd zitten, zeg maar. Oké. Dus het moest toen. Het hoeft gelukkig nu niet meer. Dus laat het daar maar bij houden, zeg maar. Maar weet je waarom het eigenlijk moest? Het zingen? Ja. Het brengt je in een andere wereld, weet je wel. Je raakt in een soort trance. Volgens mij is het makkelijker om door te gaan als je aan het zingen bent. Je bent toch even met iets anders bezig, ondanks het feit dat je dit aan het doen bent. Het creëert groepsgevoel. En ik heb ook wel eens horen zeggen dat als mensen moesten zingen, dat als ze iets anders gingen doen, dat je het kon horen. Ja. Dat ze stopten met zingen van er is iets aan de hand. Dat is dezelfde reden waarom er piepjes in de kassa tegenwoordig zitten. Oké. Dat je kunt horen wie het snelst is. Teco awe funchi ta base de nos comida criollo. Hopi te trae cu arinha de maíz grande. Pero na banda bau, planta, sembra e come maíz chiquito a queda mantener den tradição. Denk jij dat de Curaçaoenaar bewust is van de geschiedenis van Curaçao? Jawel, ja. Ja. Maar dat is de geschiedenis van hoe ver wil je terug, weet je wel. Maar kijk, waar je hier ook bent, je kunt er niet omheen. En omdat er de afgelopen 100 jaar nogal veel veranderd is, Ja. denk je dat zeg maar, wat nu gezichtsbepalend is, voor een groot gedeelte in die afgelopen 100 jaar heeft plaatsgevonden. In principe is dat je overgrootmoeder die toen rondsprong. En omdat mensen die verhalen het aan elkaar hebben doorgegeven, is dat in die tijd dat er een hoop veranderd is. Ja. En net iets daarvoor, mensen kennen die verhalen allemaal nog. Dus die hebben dat zeg maar niet uit een boekje, die hebben dat van hun eigen familie gehoord. En ik denk dat dat ervoor heeft gezorgd dat mensen een redelijk goed weten wat er vroeger is gebeurd. Wat er allemaal heeft plaatsgevonden, waarom de wereld eruit ziet zoals hij er nu uitziet en wat je daarvan moet vinden. Okay. En dat zie je niet op veel plekken. Okay. En ik vind het nog altijd verbazend, werkelijk. Zeg maar, als je met mensen ergens gaat zitten en ze beginnen te vertellen over het verleden en de verhalen die ze kennen, dat er nog zo gruwelijk veel bekend is. Wat weet je allemaal van Tula? Nou ja, tot het in, wat was het, augustus 1795 is het hier begonnen. Op een goede ochtend was het genoeg. Er is daar gemeld dat er niet meer gewerkt zou worden. Okay. Dat is doorgebriefd naar hogerhand in de stad. Maar goed, daar werd niet zoveel mee gedaan en toen is het dus begonnen. En het leger, of hoe je dat, de club is gaan lopen richting Willemstad. Gaandeweg hebben zich de mensen daarbij aangesloten. Ja, totdat op een gegeven moment toch wel het besef groeide aan die kant van, nou, dit loopt helemaal fout. En toen hebben ze er een einde aan gemaakt. Okay. Hem gevangen genomen, hij is verraden volgens mij. En dan vervolgens op gruwelijke wijze, waar nu het Holiday Beach Hotel is volgens mij, omgebracht. Okay. Dus dat is een beetje in het kort het verhaal. Oké. Als we het over de geschiedenis hebben en vooral als het te maken heeft met Tula. We hebben sommige mensen een heel emotionele kijk daarop. En zeggen ze dan, dat ze dan daarmee kunnen, dat ze iets erbij voelen. En je hebt dan de meer rationele kant, dat ze zeggen van, ja, de mensen zijn te emotioneel daarover en het is gewoon een feit en dat was het dus. Ja, maar er zijn 2 dingen. Kijk, er zijn hier natuurlijk rare dingen gebeurd tot 30, 40, 50 jaar geleden. Iedereen kent het verhaal van de Julianadorp spoorboom. Daar kwam je vroeger als
donkere kwam je daar gewoon niet binnen. En dat is 40, 50 jaar geleden. Dat is bijna niet voor te stellen. Van in die tijd reden er bussen rond. Daar hing ook gewoon een gordijn in. Van wit hier, zwart daar. Ja. Dus mensen die nu 60, 70, 80 zijn, die hebben dat allemaal meegemaakt. Dus als je dan hebt over Tula als zijnde een symbool voor het probleem tussen zwart en wit, zullen we maar zeggen. Ja, dan is het niet zo gek dat iemand die in de bus achter een gordijn moest gaan zitten, zich daar veel meer mee associeert dan iemand die er 15 jaar bij is, zullen we maar zeggen. En nou ja, daarom denk ik van ja, als je op het eiland gaat vragen, dan leeft het heel anders. En dat heeft daar denk ik mee te maken. Okay. Van dat toen de mensen die daar echt mee bezig zijn volgens mij de mensen die nog in de tijd op dit eiland gezeten hebben, dat het ook echt een probleem was. Okay. Want ja, slavernij is afgeschaft, prima. Maar dit soort dingen die ik net zei, dat gebeurde nog wel. Maar zijn dan dat de mensen die dan de emotionele kijk daarop hebben? Ik vind dat helemaal. Ik bedoel, dat je daar flink van over de zeik bent, dat vind ik niet meer dan normaal. Okay. Het enige waar je af en toe wel zoiets mee hebt van boe. Want dat er dan ook bijvoorbeeld die heftigheid die rond dat hele Tula-verhaal kleeft. Is dat er wel clubs zijn op zo'n eiland die zeg maar, die los van het verhaal zeg maar, die heftigheid van dat verhaal een beetje op zichzelf willen. Van ik ben ook heftig. Dus ik associeer mij op is dat er bijna egoïstisch gebruik wordt gemaakt van dat verhaal. Okay. Daarom denk ik ook dat je dat niet mag willen vertalen naar het heden. Dat is toen gebeurd om redenen die toen relevant waren door personen die daarvoor stonden. En dat moet je in principe in zijn waarde laten. En dat moet je alleen, ja, daar moet je niet te veel mee willen. Hoe lang woon je al hier op het eiland? Nou, ik op en af sinds 1989. Is er iets dat je zegt dat mis ik van Nederland of iets dat je identificeert dat je iets van Nederland mist? Ja, in principe niet echt. Want ik ben daar al een tijdje weg en natuurlijk mis ik familie en vrienden en dat soort dingen. Maar dat zal iedereen wel hebben, dus dat is nou niet echt iets Nederlands. Van als je dan zegt van wat is het nu dat je echt mist in Nederland? Niet echt, maar wat zou je hier wat meer willen zien wat in Nederland, wat ik in Nederland waardeer? En dan had ik dus zeg maar deze lamp voor meegenomen om dat te illustreren. Is dat als je daar terechtkomt en je gooit je idee op tafel, dat er vaak wel een wat eerlijkere, open discussie is, dat mensen wat zwaarder op elkaar inhakken, zeg maar, om het over het idee te hebben in plaats van de persoon die daarachter zit, om dan samen te komen tot iets beters. Van als je een goed gesprek voert, zullen we zeggen, dan is er altijd iemand die leert, weet je wel. En dat is een dynamiek, hoe hard die daar vaak in Nederland ook uitgeknokt wordt. Dat mag ik wel. Van dat, weet je, alle bullshit wordt er afgestript. Gewoon zeggen wat je vindt en dan samen in zo'n gesprek zien te komen om erachter te komen wat dat idee nu is en of dat een goed of slecht idee is. Okay. En dan samen ideeën beter maken en dan met meer mensen de ideeën beter maken. En dan uiteindelijk hopen dat weer zo'n grondstroom oplevert waar je uiteindelijk goede dingen van krijgt. Okay. Hoe heb je die proces dan hier op het eiland ervaren? Nou ja, bijvoorbeeld als je dingen voorstelt dat er heel vaak gezegd van dat lukt toch niet. Nou, we zijn niet eens begonnen, weet je wel. We hebben nog niet eens over het idee gehad. En dat er toch een soort van terughoudendheid is om dingen ergens voor te gaan of zoiets. Van hier gaan we ons voor inzetten. En ik denk toch dat het belangrijk is dat vooral die mensen die hier zitten gewaardeerd worden om een idee. Want die kennen Curaçao. Dus met alles wat er gebeurt, met alles wat er moet gebeuren. En ik bedoel, iedereen mag daar zijn eigen verhaal van houden, weet je. Ik vertel het natuurverhaal, maar iedereen die hier rondloopt heeft een hoop zien veranderen. En iedereen zal min of meer toch wel beseffen dat er keuzes gemaakt moeten worden. En daar kunnen die ideeën die hier vandaan komen bij helpen.
En dat hele idee van een club mensen zelfs in die tijd al, die besloten van oké, het wordt tijd voor verandering en we gaan het halen. Dat spreekt mij dus wel aan. Oké, Mark, dit is van ons voor jou. Dit is een pop gemaakt op Landhuis Santa Maarten. En ze daar maken dit. Een mooie bedankaanschriftkaartje. En we geven jou geschiedenis in steen cadeau. Dankjewel. Ja, en daar hebben wij als crew een mooie boodschap voor jou achtergelaten in de trend van de dag. En het zegt Kibra Hacha, laat de geel geel zijn, het groen en bruin bruin. Dat we dan in alle harmonie samen de sterke Kibra Hacha boom worden. Dus dit is van ons voor jou. Dankjewel. Bedankt. Alsjeblieft, dank. En la siguiente edición de Tula Su Cosecha, Nifa Takana Sandra Hey, iniciador de Fundación Viva Mio. We gaan 1 zee met stenen kleren wassen. Oké. Heb je daar zin in? Ik heb er helemaal zin in. Oké. Helemaal. Kom. Laten we een paar slopen nemen. Ja, dat is genoeg, dat is genoeg. Niet Nee, maar dan moet je wel alle was doen. Kom op, niet zo lui. Ja, maar je kunt niet alles tegelijk doen, Sandra. Corda visitanos riba internet. Like nos di tour manera kuting. Pasombra kuboso sosting nos por seguir de Soraya Tula Su Cosecha.